1 bad eendje, daar kun je in het bad leuk mee spelen. 100 bad eendjes, die vinden we op de kermis. Maar de Lions Club West-Vlaanderen doet het voor niet minder dan duizenden bad eendjes. Een heuse wedstrijd en welk bad vormt dan het mooiste decor? De kaai van Sluis natuurlijk. Naast mij staat Pieter Calon, de president van Lions West-Vlaanderen. Pieter, welkom. Dankjewel Frans, leuk dat jullie hier ook zijn om dit evenement mee te maken. Als er een spectaculair evenement is, dan zijn wij erbij, Pieter. En het evenement vandaag is de Crazy Duck Race. Vertel eens iets meer over de Crazy Duck Race. Ja, Crazy Duck Race is een badeendjesrace die wij dit jaar voor de tweede keer hier in Sluis georganiseerd hebben. Vorig jaar hadden we onze première. En we dachten ook van, dat is vorig jaar ons goed gelopen. We kregen veel support van mensen die eendjes kochten. Dus wij voelden ons gesterkt om dit door te doen. En we hebben natuurlijk een heel mooi doel bij. De ambulancewens. Waar we voor mensen die een terminale fase in hun leven zitten, daar nog een laatste levenswens voor te kunnen vervullen. Ja. De Stichting Ambulancewens, dat is een landelijke groep die laatste wens van mensen vervult. Ja, klopt. Ja. Het is een groep van vrijwilligers, maar wel hele professionele vrijwilligers. En die met een grote groep van vrijwilligers vele wensen mogelijk kunnen maken. En zelfs eigenlijk, zij kunnen nog schakelen binnen de dag. En dat is wel heel uniek met zo'n organisatie. Dat is een prachtig goed doel. Wat is er mooier om daarvoor te werken. Ja. Pieter, spectaculair. Ja, wij hebben er vandaag 6000 te water gelaten. 6000 eenden en elke eend was verkocht? Het merendeel was verkocht. Het merendeel was verkocht. En ik hoorde het net al door de omroeper, het heeft een prachtig bedrag opgeleverd. Ja, klopt. We mogen ons gelukkig prijzen dat wij een €16.000 mogen schenken aan de ambulancewens. Dat is een prachtig bedrag. En nou, wat wil je nog meer? Je dag is goed, stralend weer, een prachtig doel en een prachtig resultaat. Pieter Calon, bedankt voor dit interview. Hoe heet je? Leona. En hoeveel jaar ben jij? 7. Heb jij thuis een badeendje? Een blauwe. Een blauwe. Nou, hier hebben we een heleboel Eendjes. gele eendjes. Heb je wel eens zoveel eendjes bij elkaar gezien? Ja, bij de kermis. Oh, bij de kermis, bij het eendjesvissen natuurlijk. Maar dit zijn er vast nog heel veel meer. Ja. Ik sta hier bij Mirjam en Ed van Stichting Ambulancewens. Jullie staan vandaag in het zonnetje, letterlijk en figuurlijk. Ja. Want de Lions Club West-Vlaanderen heeft voor jullie een actie opgezet. Ja, dat klopt. Ze hebben de badeendjesactie die je kon kopen voor €5 per stuk. En zijn wat prijzen te verloten. En de overige geld, wat net bekend is gemaakt, €16.000, is voor Stichting Ambulancewens. Waar wij weer mooie wensen mee kunnen vervullen van terminale patiënten. Iemand wegbrengen naar het buitenland om daar te overlijden bij de familie. Alles wat met de ambulance bereid is, dat proberen wij te vervullen. Nee is geen antwoord bij onze stichting. Dus er zal alles in het werk gesteld worden om alles te realiseren voor de mensen. Dan willen ze nog even naar de Panoramastraat, daar zo langs de Westerschelde even zien. Ze willen nog even een taartje eten bij Bas, Bresjes aan Zee. Ze willen nog even, het stelt niet heel veel voor, maar waar kan je liggend vervoerd worden? En dat is bij ons. Dat is de ambulance waar jullie mee rijden. Jullie hebben 1 ambulance rijden? Nee, 8.
8 ambulances, dus het is niet zomaar een klein clubje voor. Nee, het is echt een bedrijf. En we gaan door naar 10. Er komen er binnenkort weer 2 bij. Dus daar hebben we 10 ambulances rijden. En vandaag zijn er meer dan 10 mensen. En al die ambulances vervullen dus 1 wens per dag. Dat betekent dat er heel veel professionele vrijwilligers nodig zijn om die ambulances te kunnen laten rijden. Ja, we hebben er nu ongeveer 300. We hebben een groep chauffeurs die uit de uniformberoepen komen en een groep plegen van een verzorgende tot een huisarts en alles wat ertussen zit. Dat ligt aan hoeveel zorg de patiënt nodig heeft.